Maar eens wekker worden, mij vogelloert. Dat klinkt heel noffelijk, maar net als het om het garage van Roeken gaat. In Haas ben ze de kleermij en dus bezieken de gemeente ze nou naar de Hazerbosk te verhoezen. Maar kunstnesten als lokmiddel. Je ziet, we hebben hier 5 nesten ingeplaatst. Dat vinden ze prettig, bij elkaar. Niet te laag. Hè? De minimale hoogte is eigenlijk 7 meter, dus dat is hier net aan. En ze houden ook in principe van nog hogere bomen. Ja, en de bedoeling is dat ze erin gaan zitten. En dat ze hier dus net haar nesten bouwen, in de Hazerwenwieken. Zo'n tongel is van de N31 binnen de vogels hierheen verhuizen en zwaardig is ze veroorlijst. Vooral 's morgens en 's avonds dan is het hier wel wat druk met de kraaien. En kun je omschreeuwen hoe het dan gaat? Nou, een hoop lawaai. Erg veel lawaai. En daar hebben we, als je hier zit, hebben we daar erg last van. De auto's zitten er ook onder. En je ziet het soms aan de straat, die is soms helemaal wit. Dus onderneemt de gemeente actie. Met loert, beweging en zelfs een laser. Nou ja, dat is een pen. Dat geeft laserlicht, geconcentreerd licht, zoals je ook gebruikt bij een presentatie. En dat werkt, dat als je die op een schijnt, dan vinden ze onprettig en dan vertrekken ze. Het is niet gevaarlijk voor het vliegverkeer of voor andere mensen. Maar dat werkt heel goed. En er is haast bij, want zodra de vogels een aai hebben, mij ze net meer verjagen worden. En zitten de hazers op een nij onder de stront.